Moeilijk, alsjeblieft. Nee, doe geen ding. Ja. Nee, kan niet. Ja, goed. Ik heb maar een gigabyte, hè. Ja, hoe is dat dan? Het vallen. Maar je weet toch, hè, dat is goed staan. Gewoon langlopen. Kijk lang lopen. Ja, ik kan het. Ik kan het niet Gewoon meer. te lang. Nee. Ja, doe. Langlopen. Nee. Kut! Ik ga niet beginnen. Ik moet van ik moet van het begin beginnen. Dat is kut, man. Ik heb een stootje sprayen. Ik wil van het begin beginnen. Ik wil eerst mijn dingetje gezegd hebben. Hé, hoe lager roep heter? Hoe lager roep je heter? Hé, wacht. Ik moet normaal, opnieuw beginnen. Ik knip dat wel. Start. Ik knip dat wel. Ja. Mannen, mijn broek staat daar. Vandaag gaan we onze spreekbeurt doen over hip-hop. We gaan nu de hip-hop doen. Kom maar! Andere kant! Hé, mijn broek staat daar. Ja, dit is de spreekbeurt. Spreekbeurt! Hé, dat moet je nog zien.